Om de leefbaarheid en economie op het Zuid-Limburgse platteland te verbeteren, komt er een vervolg van het Europees subsidieprogramma LEADER. Er is 2,8 miljoen euro beschikbaar gesteld waar burgers, organisaties, verenigingen en ondernemers een beroep op kunnen doen. De Schwijkerser Rengeloot is een van de projecten die jaren geleden al met de hulp van die subsidie met succes is uitgevoerd. In 2017 hebben wij als een van de eerste hebben wij een project aangevraagd. Dat is aan de overkant van het dorpje Zwijkhuizen. Er staan een dikke 100 bomen. Die hebben we in het kader van een LEADER subsidieproject kunnen financieren. Voor ons betekende dat we vanaf landbouwgrond weiland moesten gaan maken, ook met omheining etc. Natuurlijk een flinke kostenpost. Uiteindelijk is het zo gekomen dat we genoeg hadden met 32.000 subsidie. Nu op dit moment hebben wij zo'n dikke 500 bomen in en rondom Zwijkhuizen. Wat met name op het voorjaar een prachtig blik is zoals nu te zien is. En dat is ook een van de doelstellingen geweest om met name een hele mooie view te hebben in het voorjaar in en rondom Zwijkhuizen. In totaal zijn er zo'n 60 vrijwilligers die meehelpen aan het onderhoud van de bomen. En waar sommigen dat liever met de voetjes op vaste grond doen, houdt coördinator Peter Bakker ervan om in de boom te klimmen. Hier kan ik dus in principe daar takjes die bereikbaar zijn wegsnoeien. Wanneer ik echt niet meer de boom in durf, dan heb ik een ander gereedschap. Een lange, vlijmscherpe snoeischaar. Die kan ik dus tot 4,5 meter kan ik daarmee aan de boom. Dus wanneer ik ergens boven in de boom een tak wil weghalen, dan kan ik die daar zo wegzagen. Dat doen we trouwens ook met plukken. Ook dan durven de meeste vrijwilligers op leeftijd niet meer echt in de boom. Dus daar hebben we pluknetjes, waar de mensen dus van op de grond toch redelijk aan de pruimen kunnen komen waar ze groeien. Vindt u het nog wel leuk om op de ladder te klimmen of blijft u liever op de grond staan? Ik vind het wel leuk, ja. Ik ga het liefste de boom in. Maar buiten de bloesem die de heuvels van Zwijkhuizen wit doet kleuren, hebben de bomen ook nog een ander voordeel. De rengeloten die jaarlijks rond augustus geplukt worden. En die pruimen zijn erg gewild. Deze manier van kweken, dan heb je pas na 8, 9 jaar heb je resultaat. Heel langzame kweek, met gevolg dat het qua smaak ontzettend lekkere pruimen zijn. Ook heel heerlijk voor de Limburgse vla. Bekend in Zwijkhuizen en omstreken vanwege de Limburgse vla en vanwege die enorme lekkere smaak. Maar wanneer wij aan het plukken zijn voor de verkoop, komen ook altijd mensen, wandelaars. Kan ik een paar kilo kopen? Ja, natuurlijk kan dat. Wij doen nergens moeilijk over. Voor ons is het hobby. We vinden het leuk om op deze manier dit product in stand te houden. En iedereen die daar op de een of andere manier gebruik van wil maken, nou, dat vinden wij prachtig. Sinds 19 maart kunnen mensen een beroep doen op de subsidie. Deze kan aangevraagd worden via LEADER tot en met 2027.